Ai, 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 ai. Is het nou Carol of... Ja, dat is Carol. Carol. Hallo Carol. Goeiedag. Carol Heilige. Dat ben ik. Oftewel de heilige Carol. Nee, dat is te veel... Te veel hier? Ja, Als absoluut. zo braaf best ze niet. Nou, dat is wel heel erg gezegd. Wel leuk dat je een briefje voor Sinterklaas op de deur hebt geplakt. De pakjes bezorgen. Beste pakjesbezorger. Ja, ja. Ik denk ze natuurlijk Dat is van echt heel erg. waarom? Oké, nou, ik denk niet dat ze stopt dus voor het briefje op de deur. Nee. Nee, Waarvoor denkt ze dat we wou gestopt zien? ik denk omdat ze ergens zeer zien. Ja. Ja. En nou ben ik zelf een type van het glaas is eerder half vol dan half leeg. Absoluut. En ook een type die zegt van genoeg geklaagd. Het vastelovenseizoen is begonnen Ja. en we vinden vast wel ergens een manier om iets met ons vastelovensgedachte te doen. Ja. Als de tijd, hè? Ja, nu ook al, ja. Ja, oké, nou, hè? Dan koesten we niet inscheten. Hè? Heb je wel ingeschoten? Nou, ik zal beginnen met het feit dat hier de jeugdprinses woont van Eindhoven. Zal ik tegen zeggen dat we dat al gezien hadden? Achter, hebben ze het gezien? Nou, als je gewoon door de kamer kijkt, Ja. dan zus ze prinsesje Anouk. Ja, dat klopt. Anouk de eerste. Ja, dat klopt. Ik kon ervan uit dat dat ook dochter is. Ja, dat is mijn dochter. Het altijd hier voor op de gevel gehangen en dat wouden ze dit jaar dan niet. Oh ja, de schroefjes zitten er Ja, nog. ja, dat wouden ze dus dit jaar niet. En we hadden toch zo gehad van ja, de bestprinses en de bluffprinses totdat ze de kruinke vanzelf zetten. Dus hebben we het toch maar opgehangen achterom. Hey. En binnen hangen de ballonnen en zijn we er gewoon mee bezig. Ja, we hebben de 11e van de 11e in het dorp waffelen uitgedeeld. Ik heb rood, geel, groen waffelen gemaakt, dus ik nodig je uit om die ook te proeven dadelijk. Als ze dat lekker vindt. Dus, Die gast ook, want de 11e van de 11e is alweer even geleden. ja. Maar die gast gewoon, die gast altijd rood, geel, groene waffelen in huis. Nee, die maak ik. Ja, maar die... Ik zeg dat veel die dus de 11e van de 11e hebben kunnen uitdelen. Maar aan de jeugdprins, aan de grote prins, aan de dus voors. die waffelen die we dadelijk krijgen, die zien al wat harder. Die zijn van de 11e van de 11e. Zou ik die even gaan halen? Ja, ik ga eens even halen. Goed dan. Ja. Een momentje. Ja, wij wachten even. Ben ik gans vergeten om te vragen of Anoukje thuis is. Anoukje zit misschien nog op school. Want volgens mij is Carol... Had je Anouk... Ja, Ja? we dodelijk. Huur ik nou nog niet? Oh nee. Kom eens uit de diepvries. Nee. Het smaken er nog. Oh, kijk nou toch wat... Zal ik het zo een beetje Ja. weer vanaf houden? God. Gert en collega's ook, Gert. Ja, wacht, ik geef ze door aan de officieus, de grootste zoete kou van het onderweegteam. Pascal. Kijk, met een klein beetje rood. Even kijken, dus bronsgroene eikenhout. Een klein beetje, met liefde gemaakt, hè? Met Rood. liefde gemaakt. Ja, en wat zullen we zeggen? Wat zullen we geel voor de spas? Ja, op zijn minst. Hopen dat Klein het, beetje lol. Hopen dat het weer gauw gewoon overal gevierd kan worden, met z'n allen. Hé, maar nou kan het dus zo zien dat er een jeugdprins of prinses uit de nest komt, waarvan de elders misschien geen diehard vastelovensvierders zien, maar dat ziet hier dus wel. Ja, dat zien we wel, ja. Die man ook? Mijn man is prins geweest. En mijn zoon is al prins geweest. Dus ja, het koos niet uitblijven dat als dochter dat ook heel graag wou. Wat is dit geweest? Ik ben toegekeken. Ik heb toegekeken. Ik heb heel veel waffelen gebakken al. Ik heb heel veel afgebakken. Nee, ik ben wel altijd heel erg gek van carnaval geweest.
Maar wie mijn man niet prins wordt, toen woonde Vrie pas 2 weken. Nee. Echt waar. Hij had gebeld naar degene die toen de prins uitzocht. Ik heb een huis gekocht in Eindhoven. En toen zag hij, ik weet je nog. En 2 weken later wordt er gebeld dat de prins wordt. Dat geeft het niet. Ja, hij wordt al heel lang getipt om prins te worden. Dus hij Maar is uit het dorp geweest. Oh, en En weer toen zijn we weer teruggekomen. Ja. Ja. En 2 weken nadat je het huis, 2 weken nadat je de sleutel had of 2 weken nadat je in werd getrokken? Nee, de sleutel had. En we hebben eerst prinsschap gevierd en toen hebben we verboed. Dat noem ik nog eens een sleuteluurverdracht, Carol. Kijk, daar komt de prins van de... Hey, Alt-Prins. Dat denk ik nou echt, oh god. Jacques. Jacques, ja. Jacques. Alt-Prins Jacques. Dat denk ik nou echt, oh god. En hoe lang is het geleden dat Jacques prins was? 3 jaar. 3 jaar. Het is 2 jaar, ja. Maar kijk eens dan, want zoeklijn is eigenlijk hoe ze nou ook wel niet. Kijk eens dan niet met een schijf oog naar de heilige familie van alweer een blaag van heiligen. Nou, voor hij van Anouk niet verwacht of het wou. Dat had heel lang gezegd, oh nee, dat is niet mee besteed om voorop te gaan. En op het allerlaatste moment, toen zag ik, ik ga toch nog in een brief schrijven. En dan wordt het geloord. Dus Oh zo, dus er moest een sollicitatiebrief ja, schrijven. zo moest het zien. Ja. Moest het zichzelf dan nog een beetje ophemelen in de brief? Nee, want ze kennen hem al. Ja, ja. Ja. Dus wat zet ze er dan in? Dat het zich toch uiteindelijk nog bedacht gaat om toch voorop te willen gaan in de carnaval. En wie het is en wat het voor hobby's heeft enzovoort. Ja. Korfbal. Toen was het korfbal, ja. Ja, want dan ga je het mijntje gezien, hier om Den Hoog tegen... Ja, En de basket is van Jacques? ja maar we hebben nog, hij handbalt. Ja. Der handbalt. Ja. Oké. En als ik heel even de blik in de ogen van Jacques zoog, Ja. dan denk ik van, dat is geen verlegen manneke, die durft al voorop te gaan. Dat is waar. Ja? Zal ik hem maar voorop? Dat is misschien wel leuk. Ja? Oké. Nou, dan ben ik wel eens benieuwd. Ik ben ook benieuwd. Ja? Trouwens, wat vond je van de wafels? Nou, lekker. Ja, hè? Mooie wafels, ja. Als ik het nou nog storm wil, als ik het lekker doe. Zullen ze er nou ook weer zo gekleurd uitkomen hè, straks? Hey Jacques, Hi. die man zei net, zal ik hem er even bij halen? Ja. Dat is misschien wel leuk. Heb je een idee waarom die man dat zegt? Ik denk dat het over de carnaval gaat. Dus. Ja. En wat kunt ze ons erover vertellen? Ik ben oud jeugdprins geweest. En ja. Nog altijd. Ja, Prins. ja, ik ben nog altijd oud jeugdprins. En ja, we vieren altijd carnaval. Dus dat gaat. Je ziet een echt carnavalsgezin. Ja. Ja. Ja, pap is grote prins geweest. Ja. 2 weken nadat hij hier kwam wonen, samen met mam. Ah, Woonde zich er toen al? nee. Nee. Nee? Hoe lang is dat geleden, Carol? In 2002, dat is 18 jaar geleden. Hatseflats. Ja. Vindt ze dat jammer dat ze dat niet meegemaakt is? Ja, maar ja. Nou, dat is zo. Dat is zo. Ja. Dat wordt het wel in de goede volgorde, hè. Precies. Eerst sfeer en later de kijken. Ja. En hopelijk mag er nog eens grote prins worden. Ja, dat zul je het helemaal zien natuurlijk. Maar of dat hier in de tempel is natuurlijk de vraag. Of dat er zijn eigen tempel moet hebben tegen een tijd. Oh ja, nee. Nee. Nou geloof. Nou geloof nemens meer dat dit spontane ontmoetingen zien. Dat is toch niet... En wie spontaan kan ze het hebben? Zoals ze hebben het ook al een waffel gehad. Ah. Ja. Wat lekker. Horen ze Ja, lekker? lekker goed geven. Ja, hebben we net toen Stig even binnen was om Jacques te halen, hebben we even een steekproefje gehaald. En iedereen was tevreden. Nou, Ze komen voor dich, Sjan. Ze komen voor dich. hallo Anouk. Nou, uiteindelijk komen we voor ook alle 3, want je hebt alle 3 een leuk verhaal. En ik hoorde net van mam dat ze in eerste instantie niet zoveel trekhuizen
prinses te weren, maar dat ze uiteindelijk toch een brief geschreven is. Ja. En nou ze hier toch zelf stiers, bis ze achteraf, bis ze blij dat ze toch een brief geschreven is. Heel erg. Ja? Ja. Voor bang dat het dadelijk net is. Nee, ik ben er heel blij om eigenlijk. Ja? Ja. Hoe was de carnaval, de vastelovend voor dich? Heel chic. Ja? Ja. Heeft ze nou nog tips gekregen van Jacques en van pap? Wel. Ja? Ja. Zoals? Ja, Medailles. medailles, scepter. Maar heeft ze ook nog wat in die tips gehad? Ja. Ja? Vooral mezelf liefde. Komt goed. Dat is gelukt? Ja. Kijk, want dat is natuurlijk wel enorm in de aandacht. Overal wordt ze kums. En dan is het best lastig soms om zichzelf te blijven. Ja, hij was een leuke vereniging om het gebied, dus dat ging wel. Oké. Eigenlijk wel, ja. Wat vond ze het allerleukste van de carnaval? Niet zeggen de optocht. Jouw meuk wel. Ik denk het Oud-Wieverbal. Ah, want? Ja, dat is eigenlijk het waar ik echt al lang naar uitkeek. En ja, het is wel gelukkig zoals ik ga verwacht. Maar zo'n Altwief best wel gaan niet. Nou, Dat is een man meegenomen. nou zeg! Bedankt voor de wafel! Nee, maar nou krijgt er zeker geen mee naar huis. Dat sowieso niet. Nee, maar dat is vastelovend. En vastelovenseizoen moet ik een grapje maken. Hè? Zeker. Ja. Hoe goed je dat nou... want dat is de reden waarom we, want dat weet zich nog niet, en dat weet zich denk ik ook nog niet, waarom we hier aangebeld hebben. Dat is dat de zus bijna... Het leek wel alsof we een periode van Limburgse rouw hebben afgekondigd. De 11e van de 11e is geweest en de zus bijna nergens versieringen. Nou, de vlaggen zijn al afgepakt omdat het zo stormde deze week. Maar anders Oh, zo gingen die wel. ook nog 2 vlaggen uit ook. Ja. En die had je blijven hangen tot de advent. Ja, En dan had je ze na de advent weer opgehangen. maar dat is wat we nou zo goed kunnen gebruiken. Hè? Ja, dat vind ik Een zeker. beetje Beetje kleur in het leven. Een beetje kleur in Ja. een hele vervelende periode. Ja.